Het is stil op de meeste Frieske squalen. De gongen zijn leeg en de stwollen zien kreers opstapelen voor takkemier. Maar in 4 lokalen op de Montessori High School in Ljouwert wordt van Joetouw nog 14 dagen hut werken. Welkom allemaal. We willen het eerst even snel voorstellen voordat we aan de slag gaan. Het formulier dat jullie voor jullie gekregen hebben, dat gaan we straks eerst invullen. Ik denk dat jullie daar wel het eerste blok mee bezig zijn om even te kijken wat jullie willen gaan doen. Wils boeten door de sinneskind beginnen deze band aan een paar bonusweken op squallen. Net omdat ze graag willen, maar omdat ze door zitten blijven. Ik ben slecht in wiskunde. En daar is de Aron hier op misgo? Ja, Want wat voor cijfer hier is het? iets van een 4. En dat is net genoeg om uit te gaan. Maar in een druk programma moet dat cijfer in 12 weken tijd weer omheen gebracht worden. In Lietse groepjes wordt werken gewoon de vakken dat de leerlingen net goed in binnen. Maar een soort persoonlijke aandacht. Het is natuurlijk sowieso minder leerlingen op een docent. Hè. Dan ben groepjes van 6 à 7 op 1 docent. En die zitten dan ook nog in 2 groepen bij elkaar. Dus een groep van pak een beetje 14, 15 ben. 2 docenten erop, dat is natuurlijk een luxe die we tot hier in de meeste scholen net bieden kennen. Dus dat is meer 1 op 1. Hè, of dus er is meer kans om dingen nu te lezen. Dus dan is het nu zeg maar jouw taak om een goede planning te maken. Dus je moet 2 hoofdstukken lezen. En dan moet je zeg maar, nou ik zou... Dat zijn 15 paragrafen, had u het even gecheckt. Oké, nou dat is heel goed dat je daar al mee begonnen bent. Naast de aandacht voor de vakken is er ook een soort omdenken voor het maken van planningen. De leerlingen van deze simmerskwallen komen van 4 verschillende squalen. En het tal squalen dat een simmerskwallen aanbiedt neemt ta. Trots de extra inspanning bleven er uiteindelijk minder bij zitten. En dat is vanzelfs de bedoeling. Maar daarvoor moeten ze dus wel maar het mooie waren naar squallen. Best wel vervelend, want het is gewoon een deel van je vakantie dat je eigenlijk naar school moet. Nou, ja, anders moet ik een heel jaar over doen, dus dit is wel beter. Nou, ik vind het niet erg, want ik had toch weinig gepland om in de zomer te doen. Maar als je dan nu naar buiten kijkt, naar het mooie weer, had je niet liever in het zwembad gelegen? Ja, dat wel. Dat is wel een beetje jammer.